is het nieuws uit de regio. Vandaag ging Nederland naar de stembus om voor of tegen te stemmen in het referendum voor een eventueel associatieverdrag tussen de EU en Oekraïne. Een associatieverdrag. Wat houdt het nu eigenlijk in? Het verdrag gaat over samenwerken tussen de EU en de Oekraïne. En dan gaat het vooral over handel. Dit verdrag moet het makkelijker maken om zaken te kunnen doen met de Oekraïne. Een goed voorbeeld is onze kaas. In Oekraïne eten ze ook graag Nederlandse kaas. Als Nederlandse kaasboeren hun spullen in Oekraïne willen verkopen, moeten ze daar geld voor betalen. Importheffingen, 10%. Dat kost ze ieder jaar zo'n 500.000 euro. Met het verdrag komt er een einde aan die heffingen en kunnen ze dat geld ergens anders voor gebruiken. En zo geldt dat voor nog veel meer producten. Maar het gaat niet alleen over handel. De EU zegt, we willen heel graag samen met jullie werken, maar dan moeten jullie wel je politieke beleid en wetgeving op ons afstemmen. Dan kun je bijvoorbeeld denken aan transparantere politiek, aan onafhankelijke rechtspraak en respect voor mensenrechten. In ruil daarvoor geeft de EU geld, politieke steun en toegang tot kennis. Het idee daarbij is dat door hervormingen Oekraïne zich ontwikkelt en stabieler wordt. Maar let op, dit verdrag gaat niet over eventuele toetreding tot de Europese Unie. Dat moet apart besloten worden. Bij de Pracht in Waalre vieren ze feest. Niet alleen waren ze een van de drie winnaars van Appeltjes van Oranje, maar ook werd er een nieuwe Jeu de Boelbaan geopend. Hiervoor kwam de wethouder van Sport en Welzijn langs. Daar gaan we, Tom. Gefeliciteerd. Dank u wel, joh. Ik ben wethouder Alexander van Holstein. Financiën zit in mijn portefeuille, maar ook sport en cultuur. En vanuit die hoedanigheid ben ik hier. 1, 2, 3. Ja, het is natuurlijk heel bijzonder om als wethouder voor sport en cultuur deze schitterende Jeu de Boelbaan feestelijk te mogen openen bij de Pracht. Daar waar de Pracht ook vorige week al bijzonder feestelijk in het nieuws was vanwege de prijs Appeltjes van Oranje. Wij zijn blij met het enthousiasme van de vrijwilligers die deze baan mede hebben mogelijk gemaakt. En het feit dat hier ook zoveel mensen enthousiast aan het spelen zijn. Want uiteindelijk, dit soort voorzieningen staat of valt ook bij het gebruik. Dus ik ben bijzonder trots. Jan Dekkerstraat in Hezen is afgesloten in verband met werkzaamheden. Dit is de doorgaande weg van Someren en Leende in de richting Gelderop en de A67. Er wordt aan het riool gewerkt. De put ter hoogte van boekhandel Lectura moet worden hersteld. De omleiding van het doorgaand verkeer zorgt voor veel meer drukte in de Emmerikstraat. De werkzaamheden duren nog tot vrijdag 8 april. Wil ik jullie allemaal van harte feliciteren met dit hele mooie 100-jarig jubileum. Leenderstrijd beleefde afgelopen vrijdag een zonnige start van het eeuwfeest.
Binnenkort op Horizon Televisie een uitgebreide documentaire over het eeuwfeest in Leenderstruik. Op 3 april vond er een spinningmarathon plaats in Maarhezen. Onder leiding van 3 instructeurs van Anytime Fitness waren 17 spinners de hele middag actief. Tussen 12 en 5 trappen zij zoveel mogelijk geld bij elkaar voor het goede doel. Live life, fight cancer. Bram. Hoi. Bram werkt bij Fysio Maarhezen. Vervul ook een rol hier in het fitnesscentrum. Bram, jullie hebben vandaag een fiets gehuurd. Jij zit er een uurtje op? Ja, ik ben net begonnen. Mijn collega heeft het eerste uur gedaan. En ik fiets dit uur en het volgende uur. En dan 2 dames bij ons uit de praktijk, die doen dan het andere uurtje. En Tom van Kessel het laatste uur. Die sluit af. Die sluit af. Zit jij vaker op de spinningfiets? Nou, ik zit meer op de mountainbike in de bossen. En op de racefiets. Maar het is voor een goed doel, dus dan krijg ik wel op de spinningfiets. Heel veel succes! Sandra Biermans van de organisatie van vandaag. Ja. Hoe loopt het? Ja, het loopt geweldig. Het geld stroomt binnen, de mensen zijn enthousiast. Dus ja, alleen maar top. Alleen maar top. Ja. Wat was jouw rol in het geheel? Want jij hebt echt heel veel, je hebt heel veel gezorgd ook voor de entourage en het ziet er echt top uit vandaag, maar wat is jouw verdere rol? Mijn rol is eigenlijk met name geweest het bijhouden, eigenlijk op de achtergrond alles meewerken. Dus een stukje organisatie, betreft de deelnemers, de presentatie op het scherm, dus waar alle sponsoren meedoen maken. Dus ja, dat is eigenlijk mijn grootste rol. Grote rol op de achtergrond dus. Ja, ja. Jij zegt het geld stroomt binnen. Jullie hebben je een bepaald doel gesteld. Wat verwacht je vandaag? Ga je dat doel halen? Ja, dat doel wat wij inderdaad in gedachten hadden, gaan we zeker halen. We hadden 3000 euro in gedachten, maar daar gaan we wel redden. Ja. Fantastisch. En waar komt dat dan vooral van, inschrijvingen of wat voor andere dingen komen dan zo naar binnen? Veel van inschrijvingen. Mensen die inderdaad buiten hun inschrijving nog inderdaad extra geld gedoneerd hebben. Onder andere de huisartsenpraktijk die met een enorm bedrag zijn gekomen. Deelnemers die via familie inderdaad dus allemaal sponsoren hebben geregeld. Maar ook met de loterijen die we hebben. Daar worden ontzettend veel loodjes verkocht. De opbrengst van de koffie, van de drank. Dus ja. Jullie hebben er overal aan gedacht. Ja, nou, heel veel succes vandaag. Ja, dankjewel. Nou, super. Komt goed. Oké, dank je. Sarah, mag ik jou vragen? Waarom zijn we hier vandaag allemaal aan het spinnen? We kennen allemaal die ene persoon die vecht tegen deze vreselijke ziekte kanker. Zo ook mijn zoon. En Fight Cancer zet zich dan in, onder andere voor kinderkanker, om meer onderzoeken te kunnen verrichten om het te genezen. Dus vandaag. Wat doet het jou nou als je ziet dat al deze mensen vandaag met jou samen hier op de fiets zitten? Dan springen toch wel de tranen in mijn ogen, want Maarhezen is ons kent ons. Want het is één grote familie geworden. Ja, waar een klein dorp groot in kan zijn is het dan, hè? Geeft het jou extra kracht? Absoluut, want het bepraten over de ziekte zelf en gewoon, je krijgt wat raakvlakken en steun van alle hoeken. Het is gewoon, ik kan het bijna niet beschrijven. En weet je wat ook fijn? Mensen voelen zich betrokken, maar ze komen ook nou naar jou toe. Dus hartstikke fijn. Goed dat je dit gedaan hebt. Ik hoop dat het gaat opleveren waar jullie op hopen. En heel veel sterkte en kracht voor jullie allemaal. Dankjewel.